Onder Friesland maar Gerrit. Wat? Dirk maar naar de toskendokter. Goedemiddag. Goedemiddag, Je bent de toskendokter? ik ben de toskendokter. En ja, zo Dirk, ik een beetje zenuwachtig geweest. Want als ik vroeg naar de toskendokter moest, dan wie ik bloednerveus. Ik was ook bloednerveus vroeger, maar ik ben een hele vriendelijke tandarts. Maar zeiden ze dat net allereer. Voordat us Dirk hem melden had, maar hij eerst nog even wat energie kwijt. En Sjoukje had wel een idee hoe ze dat aanpakken zal. Nou, hij gaat Joert voor de auto uit. En dat is eigenlijk een soort intervaltraining. En, Welke auto? Die witte? oh, onze trainingsauto. Die crossauto. Crossauto, trainingsauto. Wat een bende in deze auto, Sjoukje. Bende. Hoeza? Dat lijkt al je biks en rotzooi Ja, dat is dat het Dikkie die in. en vaatdoeken. Dikkie. Ja, dat het Dikkie die in, dat heb ik net die in. Ik ben heel netjes altijd op mijn spul. Had je er net zo hut? Nee, ik ga nou net weer. Maar daar hebben we wel wat voor. Let op. Hoe hut je we nou? Nou, dan moet ik even een gasje aan. Ik moet, nou ja, 50 rieden om bij hem te komen. En ik moet eigenlijk even schakelen. Ja. Oh, wat gebeurt er? Hij zegt net goed uit. Hij zegt net goed uit inderdaad. Wat gebeurde er, Sjoukje? Nou, ik weet niet, voor mij heeft hij een briltje nodig, want Hij is keel. hij miste de greppel. Hij moet naar de toskendokter en moet naar de e-gaat. Ja, dat loopt goed in. Nou, er is niks ernstigs, toch? Nee, hè? Nee. Dat is een krekliedse ben. Hoe vaak vallen die wel net van de fiets of die meidjes een missen koprol. Dat is helemaal niet erg. In Spanje wapperen ze ook wel met witte zakdoekjes, maar dan wordt er vaak de trainer ontslaan. Oh, dat is goed nice. Klaar? Helemaal klaar. Waar vond je het nou leuk, het of hij? Oh, ik vond dit wel heel leuk. Ja. En hij gaat best rap, hè? Ja, hij gaat echt rap. Als hij galopeert, gaat hij naar volle hudden. Hij kan nog gudder. Dan gaat hij echt heel hut. Daarom is dat ik zo mooi, want dan krijg je natuurlijk een Maar bergconditie. wat is dan zijn maximum snelheid? Nou, ja, dat weet je. 80? Tikt hij de 80 Nou, aan? het begint 80 al, maar we gaan het wel proberen. Hey, en dit weer leuk, maar we hebben nog een verrassing voor hem, hè? Ja, daar zou hij ook wel blij mee wezen. We gaan naar de tandarts. Dirk voelt hier helemaal niks van. Dit doet echt geen pijn bij het paard. En, hij zal zich dadelijk een stuk lekkerder voelen. Maar dat zeiden ze vanzelfs allereer. Toch is deze toskendokter wel heel voorzichtig. Want hij is zelf echt benauwd voor de toskendokter. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Ja, ik weet het niet, maar ik ben er echt bang voor anders. Ja, verschrikkelijk. Ja? Ja. Dan kunt u zien, alles wat wit is eraf gegaan. Dus de haakjes zijn mooi af, alles is mooi zacht, mooi vriendelijk weer. De eerste kiesjes zijn mooi afgerond, dat het bit er mooi overheen kan glijden, dat je een bit ziet. Dat heb ik net ook al verteld. Zo heeft Dirk helemaal geen pijn meer in de mond. Dus je kan het alleen maar een Sjoukje liggen. Oké, arm. En dit was Dirk's eerste ervaring bij de paardentandarts. En meer kunnen we niet voor Dirk betekenen. Dit is het? Dit is het. Geen gaatjes? Geen gaatjes, dus zou ik goed poetsen, 3 keer per dag. 3 keer per dag poetsen. Flossen? Flossen, ja. Oké. Tandenstokers. Goed. Ragetjes? En dan mooi Usderk werd naar de stal. En zit zijn eerste visite onder de toskendokter erop. En het voelt ons wel mooi. Dirk is die heeft geen angst voor de tandarts. Die was heel rustig en we hebben hem geen pijn gedaan. En Dirk gaat over een halfjaartje weer met alle vreugde en lol aan het anders doen.